Laat niemand, als hij verzocht wordt, zeggen: ik word van Gods wegen verzocht. Want God kan door het kwade niet verzocht worden. En hij zelf brengt ook niemand in verzoeking. Onthoud deze woorden. Brengt ook niemand in verzoeking. Dus mensen rukken zichzelf uit de handen van de Heer. Hoe doen ze dat? Door zonde. Door zonde in hun leven toe te laten. Door wereldgelijkvormigheid. Door te zijn als de wereld, de dingen te doen van de wereld. Wereldgelijkvormigheid. Door onreinheid. Door liefdeloosheid. Door oordelen van broeders en zusters. Geeft de Heer ook een vuistslag. Door een relatie met God te verbreken. Het gaat om dat de Heer zijn naam verhoogt. Daarom, Heer, behoed mij voor overmoed. Behoed mij, Heer. En de Heer wil ons vormen en maken tot echte discipelen. Dank u, Jezus. Heer, wij prijzen uw naam. Heer, wij eren u. Want u bent rechtvaardig, Heer. Heer, wij verhogen uw naam. Heer, wij danken u voor uw goedheid. Wij danken u voor uw kostbaar bloed. Dat voor ons gevloeid heeft op Golgotha's kruis. Dank u, Heer. Voor uw genade. En voor uw liefde. Want u bent rechtvaardig, Heer. U bent te prijzen, Heer. U bent te loven, Heer. Dank u, Heer, dat u elk onderdeel van de dienst in uw handen hebt. Dat u op een bijzondere wijze werkt door uw Heilige Geest. Dat uw Geest ook deze samenkomst het middelpunt zal zijn. Dat uw gemeente opgebouwd zal worden, gesterkt zal worden. Heer, wij prijzen uw naam voor allen die ook thuis kijken naar livestream, Heiland. Wij eren uw naam, wij eren uw naam. Want u bent de koning der koningen. U bent de Heer der heerscharen. U bent de weg, de waarheid en het leven. Wij prijzen uw naam, o koning der koningen. Want u leeft, Heer, en tot in alle eeuwigheid. Prijs uw naam. Dank u, Jezus. Dank u, Jezus. Amen, amen, amen. Ik wil lezen uit het woord. Want ik heb een boodschap over de geestelijke strijd. Waarin wij in deze tijd verwikkeld zijn. In Jacobus. Jacobus gaan we lezen. Als u Bijbel heeft en even opzoekt. Jacobus 1, vers 2. Jacobus 1, vers 2. Tot 4. Maar vooral vers 13 is erg belangrijk. Vers 2, houd het voor enkel vreugde. Ik heb 2 liedjes van blijdschap gezongen met u vandaag. Mijn broeders en zusters. Wanneer gij in velerlei verzoekingen valt. Want gij weet dat de beproefdheid van uw geloof volharding uitwerkt. Ik zal over deze tekst niet veel uitweiden, want ik wil een andere richting gaan. Maar die volharding moet volkomen doorwerken.
volharden in het geloof, zodat gij volkomen en onberispelijk zijt. En dat is heel belangrijk, in de volharding, dat je heilig blijft, onberispelijk blijft en in niets tekort schiet. En vers 13, laat niemand, als hij verzocht wordt, zeggen, ik word van Gods wegen verzocht. Want God kan door het kwade niet verzocht worden en hij zelf brengt ook niemand in verzoeking. Onthoud deze woorden. Brengt ook niemand in verzoeking. Je valt er zelf in. Je bent ongehoorzaam. Waardoor je in problemen komt. 1 Petrus 2 wil ik ook lezen. 1 Petrus hoofdstuk 4 bedoel ik. 1 Petrus 4 vers 12 ook. 1 Petrus 4 vers 12. Dankjewel, geluidsman. Geliefden, laat de vuurgloed die tot beproeving dient u niet bevreemden, alsof u iets vreemds overkwamen. Integendeel, verblijd u naarmate gij deel hebt aan het lijden van Christus, omdat gij u ook met vreugde zult mogen verblijden bij de openbaring zijner heerlijkheid. Indien gij door de naam van Christus smaad lijdt, zijt gij zalig. Door de naam van Christus smaad lijdt, zijt gij zalig. Daar de geest der heerlijkheid en de geest Gods op u rust. Dank u, Jezus. We zijn in een periode beland, 21e eeuw. Maar ik denk, onze voorvaderen hebben ook hele moeilijke tijden gehad. En misschien op andere wijze dan wij in deze dagen hebben. Want ik heb veel onderzocht gelezen over de strijd van de gelovigen door de eeuwen heen. En vooral in de donkere middeleeuwen was het heel erg wat er gebeurde met de kinderen Gods. Maar de tegenstander is op uit om ons moeilijk te maken. En dat is ongetwijfeld het geval bij velen die lijden omdat zij de weg van de Heer verlaten hebben. En kan hen brengen onder de kerkverlaters. Maar ik moet erbij zeggen, omdat wij niet alle in de kerk kunnen komen, door de omstandigheden, en ook de gelovigen die naar livestream kijken, ook daarin bespeuren wij een verslapping. En van de week heb ik even nagekeken. En het blijkt dat zo'n 400-500 mensen minder de livestream hebben gekeken de vorige week. En dat zijn zaken die zeer verontrustend zijn. Natuurlijk moeten wij onze zaken in de kerk op orde hebben. Dat livestream vlekkeloos loopt. En ik ga mijn invloed aanwenden dat dat ook gaat gebeuren. Dat de dingen die nu gebeuren, waardoor er storingen zijn in onze uitzendingen enzovoort, worden vermeden, want wij zijn al zoveel jaren bezig. En dat zal niet meer mogen gebeuren. Maar telkens als wij in onze uitzendingen fouten maken en het komt niet door, haken mensen af. En dit speelt ook, vooral in deze tijd. En ik weet ook waarom mensen afhaken en wat er aan de hand is.
Want ik ben mee bezig om dat goed te onderzoeken. En ik zal werkelijk alles aan doen met Gods genade. Dat het goed gaat. Dat mensen gaan verlangen om naar livestream te kijken. Maar door de zware strijd die kinderen Gods ondergaan, merken wij 2 dingen. In de eerste plaats geloofsafval. En ten tweede kerkverlating. Er zijn 2 dingen die we ontdekken die heel sterk zijn. Ik heb in de info wat geschreven over een blad dat vertelde dat heel veel mensen in deze tijd de kerk verlaten. Hebben onderzoekers nagetrokken. Ze hebben vele kerken gebeld en kwamen tot die conclusie. En het blijkt inderdaad dat door de crisis mensen de kerk gaan verlaten. Maar er zijn enkele wapenen die de boze gebruikt. Die de vijand gebruikt om de gemeente Gods te ontmoedigen. En in problemen te brengen. Kinderen Gods in de eerste plaats. Kinderen Gods moeten waakzaam zijn. Moeten wakker zijn. Moeten in het licht wandelen. Want als hun licht niet schijnt, gaan mensen niet verlangen om Jezus te volgen. Oké. Kijk, je kan een kerk volmaken met entertainment. Zoals de bioscopen en de concerten en de andere dingen die de wereld geeft. Volle zalen. Maar ik heb daarvoor niet gekozen. Ik wil de kerk vol hebben met toegewijde, met mensen die Jezus dienen. En dat het woord van God met kracht wordt gebracht. Amen. Oké, en dan moeten de kinderen Gods, die mensen willen trekken tot het geloof, in het licht wandelen. Ze moeten zich niet laten intimideren. Er is geen kerk, er is geen samenkomst. Ik kan niet gaan, de voorganger kan niet komen of iets dergelijks. Dus ik dien de Heer niet meer. Maar hun licht moet schijnen. Dat werkt. De duistere wereld trekt de duisternis. Maar het evangelie werkt door het licht. En het licht trekt de mensen aan. Hoort u dat, gelovigen? Maar sommigen, hun lampen zijn uitgedoofd. Ze zijn niet meer zo bezig met de dingen van de Heer. Ze zijn lauw geworden. Er is geen verlangen meer in hen om naar de samenkomst te gaan of naar livestream te kijken om de Heer te prijzen. Om de Heer te verhogen. Om blij te zijn dat je samen bent met de gelovigen via livestream of via de samenkomst. Dat verlangen is minder geworden. Ze lezen het woord niet meer. Dat is verleden tijd. Ze hebben weinig of geen interesse voor het bidden. En de liefde voor God is vervangen door de liefde voor de wereld. We willen zijn als de wereld. We kijken, de wereld heeft bepaalde gebieden succes met wat zij doen. Dus willen wij ook zijn als de wereld. Maar wij kunnen succes hebben als wij in het licht wandelen. Als wij door de geest van God geleid worden. Als wij hem het middelpunt maken van onze samenkomst. Dank u, Jezus. Want gelovigen, kinderen Gods, hier, livestream, die niet in het licht wandelen, zijn tot aanstoot. En verleiden anderen om niet tot God te gaan en hem te zoeken. De gelovigen hebben geen diep verlangen meer, maar worden ontmoedigd. Ook gelovigen worden ontmoedigd als anderen lauw worden. Je moet zien, als een gelovige in de zonde valt, dan worden heel veel andere gelovigen ontmoedigd. En die denken, waarom zou ik dan naar de kerk gaan? Daarom moeten wij in het licht wandelen. We hebben geen keus.
Willen we zielen voor de Heer winnen, willen we dat mensen de Heer gaan volgen, Heer gaan dienen, dan moeten wij in het licht van de Heer wandelen. In Hebreeën 10 vers 24 staat het nadrukkelijk vermeld. En laten wij op elkaar acht geven. Om elkaar aan te vuren. Aan te vuren tot liefde en goede werken. Hoort u dat? Laten wij elkaar aanvuren. Elkaar acht geven, op elkaar letten. En elkaar aanvuren tot liefde en goede werken. Dat is een opdracht en dat is een gebod. Dat wij elkaar aanvuren. Als je hoort iemand is ziek, bel de persoon op, moedig de persoon aan, geef de persoon een Bijbeltekst. Oké? Dat is belangrijk in deze tijd, gelovigen. Dat kinderen Gods op elkaar acht gaan geven. Om elkaar aan te vuren tot liefde en tot goede werken. Tweede ding dat zo'n probleem vormt voor de gelovigen is die coronacrisis. Heeft veel schade aangebracht aan het kerkbezoek. De kerken worden ook aangeraden, aangespoord om afstand te houden, 1,5 meter. Een beperkt aantal mensen toe te laten. Dat is vooral een grote beproeving voor de grote of grotere gemeenten. Die aanvallen zijn bekend van de media. Op de grote kerken die te veel mensen toelieten. En welke schade is aangericht. En livestream is een grote zegen. Daarom moet het goed zijn. Maar ik weet dat een aantal mensen afhaken van livestream. Ja, en andere dingen doen ten tijde van de samenkomsten. Het enthousiasme voor livestream is stanende. Maar het tweede punt, die coronacrisis, die een verzoeking is, een strijd is voor de gemeente van God. Dank u Jezus. Daarom heb ik gisteravond geprofeteerd voor mezelf. Ik heb gezegd, wat er ook gebeurt, dit jaar gaan we in december naar de RAI. Wat er ook gebeurt. Ik heb geprofeteerd. En we gaan de geëikte maatregelen nemen dat het ook gebeurt. Dat wij die grote samenkomst gaan houden. Want de boze wil ons in alle dingen tegenhouden. Dank u Jezus. En ik bid dat de gelovigen die mij ondersteunen wakker worden. En ook mij gaan helpen en gaan met ideeën komen, met plannen komen. Dat wij dat allemaal gaan bewerkstelligen in de naam van de Heer. Want deze crisis bericht grote schade aan. Dank u Jezus. Maar wij geloven, God bestaat. God bestaat, Hij is waarachtig. Dank u Heer. Derde punt. Waarbij de tegenstander de gemeente van deze tijd aanvalt. Alleen maar de gemeente, ook in de wereld. We hebben gehoord wat er nu in Nederland gebeurt. En die hypocriete Nederlanders, die doen geschokt over een seksrel bij The Voice. Terwijl ze weten dat dit al heel lang gebeurt. Op een werkvloer, bij de televisie, vooral bij werkvloer. Het is ongelooflijk wat daar gebeurt met seks onder medewerkers. Oké? En men doet alsof het niet gebeurt. En nu doet men zo geschokt. Maar 2 beroemde mensen worden aangeklaagd en die zich nog niet steeds zelf niet hebben kunnen verdedigen. Worden ze aangeklaagd. Maar op seksgebied valt de duivel de gemeente van Christus ook aan. Oké, maar we kunnen winnen. Want Jozef, een heilige, werd verzocht door een vrouw van mevrouw Potifar. Ja. Die vrouw gaf de aanleiding. Ze vond Jozef een mooie jongen. En het is frappant dat vrouwen kijken naar mooie jongens. Daarmee begrijp ik nog steeds niet waarom Evelien naar mij gekeken heeft.
Ik ben nog steeds mee bezig. Als je nu mijn hoofd zo ziet, man. Echt ongelooflijk. Ik ben bijna een Het is wel mooi hoor. Mijn kapper heeft me heel mooi gemaakt gisteren. Echt waar. Prachtig zeg. Maar soms lijk ik een KB. Het is Surinaams, hè? John Uileman weet het, wat ik bedoel. Krip Edde. Maar dat is juist nu in de mode. Kaalhoofd, dank u Jezus, dat is Krip Edde. Is geen vis. Kaalhoofd. Maar op seksgebied valt de duivel aan. Ongelooflijk. Die vrouw gaf de aanleiding, maar Jozef kreeg de schuld. En hij had niets gedaan, maar hij vluchtte. Maar het is ook in de gemeente Gods gebeuren zulke dingen. Waarin de duivel ons aanvalt. En ik weet in Amsterdam speelde in Amsterdam heel sterk. Met die zeedijk gedoe enzovoort. Mensen komen vanuit de hele wereld om dat mee te maken enzovoort. En dan weten we aan de hand van de Bijbel, aan de exegese van de gemeente van Korinthe, dat als zoiets in een stad is, ook de gemeente eronder lijdt. Ja. De boze is een leugenaar. Maar op dit gebied moeten we sterk staan. Mannen moeten voorzichtig met vrouwen zijn. Niet dat die vrouwen schuldig zijn. Nee, die mannen moeten voorzichtig zijn. Die mannen hebben iets. Mooie vrouw. Iets dergelijks. Wees voorzichtig. In de gemeente Gods. Dank u Jezus. Dat is een van de punten waarbij de gemeente Gods kapot gemaakt wil worden. Ten vierde, hoogmoed. Succes kan kinderen Gods hoogmoedig maken. Succes heeft meer slachtoffers dan wij denken. Dat mensen zichzelf op de voorgrond gaan plaatsen, van zichzelf veel gaan denken. Dat is hoogmoed. En hoogmoed komt altijd voor de val. Hoogmoed is iets vreselijks. En God heeft Lucifer uit de hemel geschopt vanwege hoogmoed. Hij wilde als God zijn. Hij wilde meer hebben. Hij wilde groot zijn. Oké? Laten wij nederig zijn. God wederstaat de hoogmoedigen. Maar de nederigen is hij genadig. En de gemeente Gods moet dat ver van ons afblijven. Wij moeten elkaar dienen. We zijn dienaars van God en dienaars van elkaar. De een acht de ander uitnemender dan zichzelf. In het koninkrijk van God. Hoor je dat? Je gaat niet denken, ik ben de beste, ik ben de grootste. Nee, in het koninkrijk van God acht de een de ander uitnemender dan zichzelf. Dat is een geestelijke zaak. Laat de gemeente Gods dat vasthouden. Dank u Jezus. Dank u Jezus. En zo zijn er meer dingen. Maar ik laat het hierbij. Want ik haal het aan. Want de duisternis is een leugenaar. Hij zal alles doen om ons terug te halen. We waren kinderen van de duisternis. Nu zijn we in het licht gekomen. Dat is heel bijzonder. Sommigen uit diepe duisternis. Anderen, we noemen hen de witte boord christenen. Die eigenlijk doen alsof ze, weet je wel, goed zijn. Maar alle mensen hebben gezondigd. En alle mensen missen de heerlijkheid van God. Daarom moeten alle mensen zich bekeren. Moeten allen tot geloof komen. Ja? De duisternis
wil ons afhebben van het geloof. Als je nagaat Noord-Afrika, dan ga je verder in Afrika. Noord-Afrika vooral was allemaal christelijk. Daar waren gelovigen. Maar nu moet je naar ze zoeken. Oké. Dat was een stuk van vervolgingen. Neem Afghanistan. Worden de christenen het meest vervolgd van waar ter wereld ook. En een paar andere landen zoals Irak, Syrië. Maar ook landen in Latijns-Amerika. Waar christenen het bijzonder moeilijk hebben. Ook in Nederland. Je kan praten over alles, mag je praten als je buiten bent. Mag je alles praten, maar niet over het geloof. Oké? Dat noemen ze een vervolging van gelovigen. Toen ik in de seculiere wereld werkte, heb ik gedacht, die baas betaalt me. Dus ik ga in mijn werktijd ga ik geen dingen van de Heer bespreken. Ik ga dat niet doen. Het is zijn tijd. Ik kan niet in zijn tijd het evangelie verkondigen. Mijn hart was brandende in mij om het evangelie te verkondigen. Ik deed het niet. En toch wisten ieder daar dat ik een kind van God was. Alleen maar door mijn manier van leven. En omgaan met mensen. En niet kwaad over mensen spreken. En niet bij zijn wanneer mensen dingen zeggen van anderen, liep ik weg. Ik wou niet bij betrokken worden. Ik rookte niet. Ik dronk niet. Ik was altijd op tijd op mijn werk. Nooit laat. Ja? Ik heb een voorbeeld, een goede voorbeeld. Daarom zijn kinderen Gods moeten een licht zijn, dat trekt. En voor je denkt, vroegen ze me. Volgens mij ben jij bent anders. Ik zeg, ja, ik heb Jezus aangenomen, zei ik. Je vraagt het me, krijg je antwoord. Ik heb een heel verhaal verteld aan die mensen. Ik ben Jezus aangenomen. Ik ben van die en die kerk. Ik ben elke dag in de kerk. Ik ben zoveel dagen in de kerk. Ik ga zoveel keren prediken, want ik preekte al zoveel keren. Toen vroegen ze me, we hebben een groot kerstfeest. En iedereen komt bij elkaar. Iedereen komt. 200 medewerkers van de bank. Directeuren, iedereen. Wil jij een woord brengen over kerstfeest? Moet je mij niet vragen. Ik had nog nooit gepredikt. Ik had nog nooit gepredikt, maar dat is mijn kans om het evangelie van de Heer te brengen. En ik kwam dan in die zaal van de bank. Iedereen was aanwezig, keurig gedost, 200 mensen. En ik, nog nooit gepredikt. En ik was niet nerveus. Ik ben alleen nerveus als ik moet prediken voor kinderen Gods. Maar ik ben nooit nerveus geweest als ik moet preken voor zondaren. Ik ben nog steeds nerveus als ik zondag hier kom en moet preken voor kinderen Gods. Want ik weet dat een deel van mijn gehoor komt zitten en kijken, wat gaat hij zeggen? Wat gaat hij zeggen? Wat gaat hij zeggen? En ze kijken me aan. En sommigen kijken me aan en ik weiger met hun oogcontact te houden. Als ik naar je kijk, zit je goed. Als ik niet naar je kijk, zit je fout. Dus ik ben niet nerveus als ik preek voor zondaren. Hoor je dat? En ik heb gepredikt. Zo'n kleine Bijbel had ik. Er is een foto van gemaakt volgens mij. Ik heb het woord gebracht. En het was muisstil. En iedereen daar had een goed getuigenis. Ik heb het